En nog eentje. En deze. Nou, wij zijn bezig om een nieuwe speeltuin te krijgen voor onze kinderen. Hier is 28 jaar een speeltuin geweest, maar die is nu geruimd omdat die niet meer goedgekeurd is. Daarom zijn we een petitie begonnen om handtekeningen te verzamelen om zo draagvlak te creëren voor onze speeltuin. Nou, de totale kosten dit zal ongeveer tussen de 50.000 en 60.000 euro lezen. En wij willen die op een Nienskipfonds onderspreken. En de gemeente die had ik draagvlak hier, hebben we al achter de schermen gehad dat die inderdaad direct achter binnen. Dus, en Jantje Beton en meer van dat soort subsidieverstrekkers. Nou, hier binnen wel meerdere speeltuinen, maar in dit gedeelte van de Westereen ben eigenlijk een heel grote speeltuin voorthellen. En die ben eigenlijk roemen. En wat de reden daarvan is, dat weet ik eigenlijk net precies. Maar ja, hier in deze hoeken is eigenlijk helemaal niks meer. We hebben hier een hele mooie speeltuin. Alleen nog ja, de toestellen die we in afkeurt. Dus die moesten roemen worden. En nu zijn we met z'n allen mee bezig om deze speeltuin weer opnieuw op te bouwen. We zijn al met handtekeningen begonnen hier in de buurt. Een tekening, kinderen leveren tekeningen in, dus de behoefte is gewoon heel groot. En iedereen wil graag weer een speeltuin hebben om hier te kunnen spelen. Nou, wij hebben het draagvlak van buurtbewoners en van de gemeente. En het dorpsplan zit achter u. En we hebben al die wat lijntjes gegooid naar de verschillende instanties. Dus ja, we gaan ervan uit dat het lukken gaat. Ja.